Hanneke Jansma is psycholoog. Sinds de coronacrisis werkt ze een prutte thuis in Halm. Ook haar patiënten moesten soms even schakelen. Ik krijg zelfs in het algemeen mensen heel verschillend erop reageren en het voor het een heel moeilijk is dat die net meer ergens heen kunnen en veroorzaakt van ja, ach, dat vind ik wel even lekker rustig. Dat jerk ik van patiënten. En het lijkt er heel erg om waar het in maar zit natuurlijk. Dus stel iemand is al wat angstig, had gauw het idee van nou, ben ik ziek, misschien hak wel wat. Nou, voor die mensen wie natuurlijk in het begin kwam die ziekteangst, die kwam echt wel omheen. Die waren haast nergens meer heen. Die wien heen te checken of ze iets heen. Dus daar zeg je wel van, oh ja, natuurlijk, die mensen wien al wat benauwd. Ja, nou komt dat extra. Nou, wat ik bijvoorbeeld echt wel lastig vind is mensen die depressief binnen. Die het heel somber binnen en nergens meer zin in hebben, is vaak toch het advies van, nou, ga erop uit, zorg mensen, onderneem wat, doch de dingen, nou, waarvan in ieder geval vroeger wisten dat ze er wat happier van waren. Ja, daar valt er een bult voort van, ja, maar wat dan? Wat ik oors die dat kan nou net meer. En dan is het wel ziekje van wat kunnen nog wel. Maar dat is dan uiteindelijk wel wat je doet van wat kunnen wel. Ik denk wel dat in ieder geval heel belangrijk is dat mensen daarover denken en de positieve dingen zien blauwen. Van ja, wat kan ik wel? Ik kan wel een blok om te rennen met een goede vriendin. En dat kan nog steeds. Of ik kan met mijn naasten lekker eten. Of dat soort dingen. Dat kan nog steeds. En dat... je maakt denk ik nog wat meer moeite voor om dat te bedenken. Dat geldt voor u alle maar zeker ook voor uw patiënten. Die soms, zeker als je depressief bent, dan ben je zo gewend om negatief te denken. Je zit helemaal in het spoor van, ja, je zegt alles gewoon wat somberder in. Nou, dus ja, die moet wel extra stimuleerd worden om de positieve dingen te blijven. Ik heb wel vaak van mensen van ja, en terug de corona is het nog weer erger geworden. Dus vaak is het zo iets wat al weer mensen al wat maar zieten of wat iets in hun karakter zit. Dat is nou wat slimmer worden. Dus bijvoorbeeld als iemand heel voorzichtig is en altijd denkt maar wat uit de waai gaat, dan daardoor kun je echt wel in een probleem komen op de lange duur. We nemen dat dan vermijdende trekken. Dan, er is nou zo weinig uitdaging eigenlijk dat ze zich nog meer weeromloeken. Dat ze eigenlijk helemaal niks meer doen. Dat je heel erg in het hoes blowen en zo. Dus je zegt dat eigenlijk de klachten die er al zijn soms verergeren worden kunnen door corona. Het is me in zijn erin van het Aroene hier ook wel opvallen dat ik wat vaker jonge mensen, studenten die dus nu al jaar online les hebben, dus bijvoorbeeld HBO of universiteitsstudenten, die dan de structuur wat kwijt binnen daardoor. En zeker als je bijvoorbeeld ADHD hebt en sowieso al moeite hebben met concentreren of terug je autisme eigenlijk wat meer behoefte hebben aan een structuur. En als het dan voortvalt, dan komen er dan wil het dus op een bepaald moment niet meer. Dus de studie rent net, je wordt heel iets somberder. We zien nou nog net echt per se meer aanmeldingen. Maar het zou best kunnen dat die mensen die nou nog heel erg ontrotten binnen zeg maar, dat die straks de klap krijgen. En dat wij ze dan, dat ze dan bij u terug kunnen komen. Bijvoorbeeld, als je werk kwijtraken bent of dat je financiële zorgen krijgen hebben. Of ik denk ook aan de mensen die nou in de zorg werken. Die kan ik me wel van voorstellen dat die nou al je nog even een tandje erbij en nog even terug in. En er zijn toch ook vaak mensen die het zichzelf onder kont zetten voor een oor.
dat die straks nog een klap krijgen, dat wij ze dan te zien krijgen met burn-out-achtige klachten. Of misschien zelfs wel dat ze een hele nare ding doen. Zeker als je op een IC werkt of zo, dan kun je wel een trauma van oprennen. Hoe het net, ik wil ook net alleen hoe het probleem ha. Ik zie ook een heel beeld veerkracht bij mensen. Dat hier vanmorgen nog weer een groepstherapie online via het beeld. En vind het echt knap hoe mensen dan ik zeg van, nou ja, het is wat het is nodig. Ik wil eerst wel even van slag, maar ik vind ik wel weer mijn waarde erin. En dat merk toch echt dat mensen heel beeld, toch echt weer romveren, zeg maar. Vind ik mooi. Het is misschien wat een dooddoener, maar ik denk echt dat je maakt naar wat wolk in. En het gezellig maakt maar misschien dat liedse groepje mensen. En knussen maar die groep. En wel, het wordt dan beeld zijn, dat ik op televisie zei, en maar nodig wel die eenzame beppe of die boorman of zo. Ik denk daar ook om. Want die ben er ook. En die hebben wij natuurlijk, die hebben wij ook wel als patiënten, mensen die het alleenig binnen. Dus denk om elkaar.